Hey, het is ik ben nu op de parking van de fitness, want ik ga mijn eerste fitnessvlog opnemen. Het is dus de eerste keer dat ik naar de fitness kom. Het is Fitness de Lange Munten in Kortrijk. Ze gaan me hier een rondleidingsje geven, een keer alles tonen en mij hier een beetje wegwijs maken, want ik weet begot niet hoe dan die toestellen werken. Oké, ik ben ondertussen in de kleedkamer van de fitness en ik heb super goed nieuws gekregen. Het is net 2-0, yes. Oké, maar tegen dat jullie dat bekijken is die match al lang voorbij, maar oké. De match wordt uitgezonden in de fitness, dus ik ga nog altijd kunnen kijken. Ik heb Leslie ondertussen tegengekomen. Zij helpt mij met alles. Zij helpt mij met Plank voor Boos. Dus van de sportdienst Kortrijk. Dus ook dank u wel naar haar dat ze mij zo goed helpt. Wij gaan nog veel organiseren in de toekomst. Ook waar jullie veel gaan kunnen doen. Dus ik ga me nu omkleden en dan ga ik naar de fitness gaan kijken. Oké, ik ben omgekleed en ik zie eruit lekker een aardappel. Woehoehoehoe. Dat is voorlopig een sportoutfit dat ik nog thuis had liggen. Volgende week ga ik naar Decathlon. En daar ga ik speciaal samen met jullie een sportoutfit gaan zoeken. Decathlon gaat mij daarbij helpen voor de juiste keuze te maken. En zo weten jullie ook wat dat er goed is voor te dragen voor naar de fitness te gaan. Want dat is natuurlijk ook heel belangrijk. En we gaan nu naar de fitness. Oké, ik ben ondertussen aangekomen in de fitness zelf. Dus die ziet er zo uit. Allemaal in één zaal. Super gezellig. Ze hebben mij net een beetje wegwijs gemaakt met deze toestellen. Dus met meer toestellen voor te lopen. Allemaal voor te fietsen. En daar is er blijkbaar ook één toestel hier dat heel populair is bij de dames. Dus dames, moesten jullie naar hier komen. Hiermee kan je je poep trainen, je buikspieren, je bijlen en zo. En het ziet er eigenlijk iets heel leuks uit. Ik ga die straks uittesten. Ik ga die houden voor straks. Ik ga beginnen met zo'n looptoestel. Dan kan ik nog een beetje kijken naar de voetbal. Het is ondertussen 3-0. Yes! Ik ga een goed plaatsje zoeken. Engeland kunnen we dadelijk over. Zij spelen over 3 kwartier tegen Tunesië. Engeland en Tunesië zijn dus die 2 andere landen tegen onze poelen. De poelen die wij nu aanvoeren. Die 3 poelen hebben 20 tickets voor de finale. 5 dagen Moskou, 4 nachten in een 4-sterren hotel. Alles erop en aan in samenwerking met Jupiler. Dus surf u gerust naar sportzaal.be en dan kunt u die 2 tickets winnen. Ik zie mensen hier naar kwart over 10 voor de ruimnaam. Ik denk dat ik een beetje kan praten. Ik ben kapot. Ik heb in totaal nu een half uurtje daarop gezeten. Ik ben echt blij dat ik klaar ben daarmee. Oké. Er zijn nu nog een paar toestellen dat ik moet uitproberen. Ik ben nu al kapot na eentje. Ik heb dat een half uur gedaan. Ik heb dus in feite mijn lichaamsbeweging voor vandaag al gehad. Maar we gaan nog meer doen nu dat we hier toch zijn. Ik heb besloten dat ik vanaf nu ga proberen elke maandagavond te komen. Omdat de maandagavond is de enige avond dat ik niet echt bij mijn vriend ben. En meestal als ik naar een evenement moet, is dat niet echt op een maandag. Heel soms een keer. Maar dus ook al heb ik geen tijd, toch ga ik tijd maken en proberen een vaste dag in te lassen. En ik denk dat jullie dat ook kunnen. De meeste van jullie zitten op school en ook al heb je huiswerk, dit neemt echt niet veel tijd. Kijk, ik ga mij straks douchen en tegen 8 uur of zo ben ik thuis. En dan heb ik nog niet tijd om van alles te doen. Ik denk dat je echt wel tijd kunt maken, ook al zei ik dat het niet zo was. Ik heb dat op M&M ook gezegd dat ik daar absoluut geen tijd voor heb. Maar als je het echt wil, kan je het wel. En daar heb ik nu vandaag al aan mezelf bewezen. Want ik heb hier ook tijd voor gemaakt. En kijk, anders zat ik nu thuis waarschijnlijk gewoon de Sims te spelen. Want vandaag had ik niet echt iets te doen. Vanaf nu ga ik proberen de maandagavond dat ik niks te doen heb, naar hier te komen. Ik beloof niks. Ik zeg ook niet dat het mij gaat lukken. Maar het is wel mijn doelstelling. Ik hoop dat jullie het ook kunnen. Oké, ze hebben mij net de uitleg gegeven over al de andere toestellen. Voor de arm, de buikspieren en zo. En ik ga nu eentje uittesten voor de buikspieren. Ik ben al kapot, ben al even kunnen komen. Maar oké, buikspieren is hetgeen dat ik voornamelijk wil trainen. En ook hier die vetjes wil ik ook kwijt.
Ik heb aan de begeleider gevraagd hoe lang de mensen hier ongeveer blijven. En dat is dus blijkbaar ongeveer een uurtje en een half. En ik ben hier ongeveer een uurtje en een half. Dus ik heb gedaan wat ik kon doen. Ik ben kapot. Maar ik ga mij nu douchen en naar huis. Maar ik ben trots op mezelf. Dat is al 1 dag van de vele die nog gaan komen. Wat ik al gedaan heb. Dus ik weet wel niet meer in welke camera ik zat. Maar oké. Oké, mijn eerste fitnesssessie is een feit. Ik ben heel trots op mezelf dat het gelukt is. Ik heb overal pijn. Dus ik denk dat dat wel goed is. Veronderstel ik. Ik weet niet wie van jullie dat toen ondertussen ook al naar de fitness is geweest. Laat het mij zeker weten in de comments als je dat gedaan hebt. Als jullie het niet doen, kijk. Ik heb het al gedaan. Ik ben trots op mezelf. Maar jullie weten, natuurlijk wil ik dat jullie ook meedoen. Zodat ik niet alleen ben. En ik wil ook dat jullie mij dat tonen. Dus als je leuke foto's of filmpjes hebt van in de fitness, stuur ze mij zeker door. Ik vond het heel tof. Ik ga heel eerlijk zijn. Het is zeker niet de laatste keer dat ik ga komen. Ik ga hier echt voor blijven doorzetten. Zoals ik daarnet al zei, ga ik proberen elke maandag te komen. Elke maandag zal natuurlijk misschien wel niet lukken. Maar toch zeker, ik ga het proberen voor elke maandag te komen. Of misschien dat nog een andere dag deze week kom. Ik heb dus vandaag vooral cardio gedaan. Een half uur daarna heb ik dus een beetje gewerkt aan mijn zijwaartse buikspieren. Mijn rug heb ik ook vrij veel voor getraind. Ik heb dan dat vrouwentoestel geprobeerd. Vrouwentoestel. Het is eigenlijk een toestel voor iedereen, maar blijkbaar is het heel populair bij de vrouwen. Ik wou daar proberen mijn kont te trainen, maar ik denk dat ik het ofwel verkeerd doe. En ik had al zodanig veel hulp gevraagd aan de begeleiders dat ik het even niet meer durfde. Over de fitness zelf, ik vind hier eigenlijk een heel chille fitness. Het is rustig, het is zo... Iedereen doet ook gewoon zijn ding. Het is niet dat er hier zo echt mensen zitten te gluren of zo. En sommige fitnessen heb je dat wel, dus mensen van Kortrijk. Dat is hier echt een goede fitness daarvoor. Ze zijn heel vriendelijk, ze helpen me echt goed. En dat vind ik eigenlijk heel belangrijk, want zonder die hulp zou ik hier eigenlijk niks gedaan hebben bijna. Ik weet ook niet hoe dan die toestellen allemaal werken. Dus dat is heel goed dat ze mij dat uitgelegd hebben. Als jullie een toestel gezien hebben waar je meer info over wilt, meer vragen over hebt of zo, mag je dat zeker laten weten. Zodanig de volgende keer dat ik hier terugkom, dat ik misschien daar wat meer kan rondwerken. Wat vonden jullie het leukste? Vonden jullie dat eigenlijk interessant voor een fitnessvlog te zien of niet? Dat weet ik nu niet precies. Want ja, uiteindelijk is gewoon die fitness. Ik weet niet als dat leuk is van naar te kijken. Of leerzaam of motiverend. Ik heb gezien, er is zo'n meisje dat eigenlijk haarzelf filmde terwijl ze aan het studeren was. En dat is blijkbaar een rage en heel motiverend voor jullie. Dus als dit ook zoiets is, laat het mij zeker weten. Want ik weet niet, ik heb gezegd, plank voor Bo is iets dat ik wil doen. Een challenge, ik heb veel ideetjes. Maar of dan die ideetjes allemaal goed zijn, dat weet ik niet. Dus daarom dat ik jullie hulp nodig heb. Laat me weten als dit een leuke video was. Als je ideetjes hebt van iets dat ik hier meer kan doen. Of meer in de video kan steken. Of iets dat anders moet, laat het mij ook weten. Want ik heb nog nooit fitnessvideo's gemaakt. Het is iets nieuws voor mij en voor jullie. En ik ben hier ook voor te leren. Dus alle tips die je hebt, mag je zeker laten weten. Zeg het alsjeblieft wel op een lieve, niet kwetsende manier. Want ik ben echt een beginner. Ik start van 0. Dus dat was... Wauw, kijk, ik heb 1 keer getraind. Ik heb al een sixpack. Kun je dat geloven, mensen? Nee, oké, dat is gewoon... It's my fat, you know. Voilà, ik ben gedoucht. Mijn haar is nog nat. Mijn haardroger gaat niet meedoen. Ik heb al genoeg grief mee. Oh, ik ben kapot, maar het wel deugd. Ik ben nu onderweg naar huis. Mama is mij komen halen. Dank u, mama. Stomme duiven. Met bijna een duif omverrijden, maar met niet gedaan. Hoe hard dat ik duiven ook haat, maar gaan ze nooit omverrijden. Maar het zijn gewoon domme beesten die op straat lopen wanneer dat niet moet. Zoals dat jullie zeggen van kijk, ik wil niet gaan omdat ik alleen ben. Het is dus wel degelijk mogelijk alleen. En om nog een extra voorbeeld te geven, ik doe het alleen en ik sta nog een keer tegen een fucking camera te praten. Dus als ik dat durf, durven jullie wel alleen gaan, hè meisjes en jongens. Dat was het dan. Merci voor het kijken. Merci voor mee te doen. Tot hoe ver dat je dat gedaan hebt, weet ik het niet, maar als je het gedaan hebt. Merci, het zijn de kleine dingen die ook al heel groot zijn. De linkjes staan hieronder. En tot ik er weer zie, met of zonder een duve. Een duve. In het midden van de straat. Doei!